Met het doel vrouwen gelijkwaardig te laten participeren op de arbeidsmarkt, zijn er extra voorzieningen getroffen door de regering. Een van deze voorzieningen is de wet arbeidsbescherming gezin. De HRM Society Suriname heeft gisteravond een lezing georganiseerd met als titel HRM en het gezin, een HRM kijk op de wet arbeidsbescherming gezin. De inleider was Jinti Mangroe van het ministerie van Arbeid. Zij ging in op de achtergrond van de wet, welke zij typeerde als de zwangerschaps- en bevallingsregeling voor mannen en vrouwen. Mangroe zegt dat het recht om te werken niet altijd was weggelegd voor vrouwen. Na afloop van tijd ontstond er toch een toename van vrouwen op de arbeidsmarkt. Ze werden echter uit het systeem gehaald als zij zwanger raakten. Ik kom met ontslag. En wanneer je terugkomt, dan zien we waar je terecht komt. Kom je bij dezelfde werkgever terecht of niet? Moet je ander werk gaan zoeken? Heb je dezelfde rechten nog? Is je baan nog daar wanneer je terugkomt? Dus het is niet eerlijk tegenover de vrouw. Het betekent ook dat alle andere rechten die je hebt opgebouwd, zoals pensioen, verlofdagen, oh ja, het verlof is daar ook nog erbij. Je krijgt je verlof om dat kind te krijgen, toch? Dus je vakantiedagen, als je die gaat, die gaan weg. Je pensioen, dat stopt. En dan begint het weer wanneer je ergens anders gaat werken. Enzovoort. Dus het participeren van die vrouw op de arbeidsmarkt heeft nadelige effecten gehad voor de vrouw. En dus als vrouwen gelijkwaardig willen participeren op de arbeidsmarkt, dat betekent dat je extra voorzieningen voor ze moet treffen, zodat ze kunnen participeren op die arbeidsmarkt. Mangroe zegt dat indien de regering meer vrouwen op de arbeidsmarkt wil, zij basisregelingen moet treffen. Het gaat dus om het combineren van de reproductieve taken, het baren en verzorgen van kinderen en de economische bijdrage van de vrouw aan de maatschappij. Mangroe geeft verder aan dat 100 jaar terug er al over deze wet werd gesproken. Ook heeft het heel Caribisch gebied zo'n regeling en loopt Suriname achter. Een probleem is dat niet alle bedrijven in Suriname een zwangerschapsregeling hebben en vrouwen toch met ontslag worden gestuurd, zegt de inleidster. Op aandringen van de vakbond is hier een verandering gekomen en in april dit jaar is deze wet aangenomen. Mangroe geeft aan wat de wet inhoudt. Zwangerschapsverlof is het verlof voor de bevalling. Bevallingsverlof is het verlof na de bevalling. Vaderschapsverlof is vrijstelling van dienst. Zoals geregeld in artikel 4, maar het heeft te maken dus met artikel 4, daar kom ik straks bij, voor wie vaderschapsverlof is. De vader is de mannelijke werknemer van wie de echtgenote of bij de werkgever, het moet zijn hoor, of de geregistreerde partner bij de werkgever zwanger is of bevallen is van het kind. Dat houdt dus in dat je getrouwd moet zijn of je moet een geregistreerde partner zijn van iemand die zwanger is of die een kind gaat krijgen of bevallen is van een kind. En dus de partner is de echtgenote, dat gaf ik daarnet aan. En wat ook gevraagd wordt is dat degene, dus die als partner aangemerkt wordt, een duurzame gemeenschappelijke huishouding onderhoudt met de persoon die zwanger is en bevalt van een kind. Jinti Mangroe van het ministerie van Arbeid. Ze verzorgde gisteren een inleiding tijdens de lezing HRM en het gezin, georganiseerd door de HRM Society Suriname. De lezing is gehouden in de mantel en is afgesloten met een paneldiscussie.